Weet je nou waar wij op aangeslagen zijn? Dat we op een gegeven moment aanstonden te bellen. Wat denk jij dat de trigger was? Geen idee. Serieus? Echt niet? De verkiezingen vorige week. Nee joh. De Deense vlag. Ja! Wij hebben mensen die hebben daar gewoond. Zijn hele goede vrienden geworden. Ja? Die zijn een aantal jaren geleden naar Denemarken geëmigreerd. En die komen 4-5 keer per jaar komen die naar Nederland. En dan logeren die altijd bij ons. Oh. En die zijn gisteren gekomen. Dus gisteren is het weer een latertje geworden. Maar als die er zijn, hang ik de Deense vlag in de mast. Och, wat leuk. Ja, dan hebben we toch een beetje thuis. Dus daarom hangt daar de Deense vlag. Zij komen 4 à 5 keer per jaar deze kant op. Ja. Zijn jullie al daar geweest? Oh ja. Ja? Ja. Ik ben ooit 4-5 keer per jaar in Denemarken. Oh, Verschillende vrienden wonen, hun wonen daar, maar ik heb daar nog meer. Ik heb een gepensioneerde Deense collega, politieman, met wie ik een jaar lang in Noord-Macedonië gewerkt heb. En daar blijf ik contact met. Wij moeten elkaar ook 1 keer per jaar, minstens 1 keer per jaar even zien. Dus behalve flauwe kleren aantrekken, deed ik ook nog wel eens dingen buiten Nederland. Dat klinkt, nou maak je me wel heel nieuwsgierig. Ik word ervoor betaald om nieuwsgierig te zijn, dat weet je. Weet je al heel lang. Met een Deense collega een jaar lang in Noord-Macedonië. Wat nu Noord-Macedonië. Ja? Ja. Maar wat deden jullie daar dan? Dat was een missie van de Europese Unie. Die organiseerde dat. Macedonië staat al heel lang op de lijst om een keer toe te treden tot de Europese Unie. Dat willen ze daar heel graag, want dat heeft voor die kleine landen wel heel veel voordelen. Ja. En wij zijn daar, met hoeveel mensen zijn we daar naartoe geweest? 200 denk ik, 250. Overal vandaan, hè. Uit heel Europa. En daar de politie helpen om na de crisis die er op de Balkan was, mocht geen oorlog heten, hè, dus het was na de crisis op de Balkan, landen helpen om weer een stabiele overheid te krijgen. Een soort van ontwikkelingswerk op een bepaald vlak? Ja, nee, maar gewoon kennis overdragen, maar ook controleren, kijken hoe dat het gaat. Kijken wat je doet. Ik was daar adviseur van de korpschef in een best wel grote gemeente. Zo'n 250.000 inwoners. En wat doet hij nou de hele dag en hoe zorgt hij nou? En daar gebeurde van alles. Hè. Dat was toen nog. Nu weet ik niet, ik ben er al een paar jaar niet meer geweest. Maar dat was toen echt corruptie. Dat was discriminatie. Journalisten werden mishandeld omdat ze journalist waren. Mm-hmm. Er waren mensen een andere geaardheid, hè? En of ze nou homoseksueel of biseksueel, die werden gewoon door de politie in elkaar gemapt vanwege hun geaardheid. Dat vinden we binnen de EU niet goed, dat moet de hele wereld niet goed vinden. En daar zijn we naar gaan kijken. En hoe stop je dat? Hoe breng je daar verandering in? Hoe zorg je dat mensen andere gedachten krijgen? Gaan snappen dat wat ze doen niet meer moet. En dat duurt een tijd, maar daar moet je mensen mee helpen. Maar ook hele basale dingen als een planning. Die is een planning, gewoon een rooster van 4 weken. En dat werd met de potlood ingevuld. En dan keek je 's morgens als diender daar van, vanavond heb ik avonddienst. En dan kwam je voor de avonddienst, dan was het uitgegumd. En dan stond er een nachtdienst voor in de plaats. Dus mensen wisten nooit waar ze aan toe waren. Nou, dat zijn hele simpele dingen. Zeg, nee, je moet het niet met een potlood invullen, maar met een pen en het niet meer uitgummen. Nou, zo, heel basaal, tot hoe ga je om met minderheden, wat doe je met etniciteit, hoe overleg je. En een van de dingen die ik daar gedaan heb, is voor het hele land het mediabeleid geschreven. Want dan wist ik hoe dat moest. Wow, jij hebt echt leuke dingen gedaan, man, in een jaar tijd. Ja. En hoe heette jouw Deense collega? Anders Jesse. Anders. Ja, een echte viking. Maar hij dacht wel een beetje hetzelfde als jij, ondanks dat hij anders heette. Nee, de Denen en Nederlanders lijken heel erg op elkaar. Behalve dat de Denen wat introverter zijn en wij wat extroverter. Maar voor de rest, in heel veel culturele dingen lijkt het op elkaar. Beetje dezelfde leeftijd ook? Ja, we schelen 2 maanden. Oh. Dus, ja. Dus we hebben ook heel veel gesport samen. We zijn heel veel... fantastisch jaar gehad. Ging Charlotte mee dit jaar? Nee, die is wel 2 keer op bezoek geweest. 2 keer? In een jaar? In een jaar, Jezus. Ja. Was dat niet lastig? In welke zin lastig? Dat je elkaar mist.
Ja, maar ja. Ook, dat was in 2005, toen hadden we al moderne communicatiemiddelen als mobiele telefoon en Skype en een e-mail. Dus je had, als je dat wilde, iedere dag contact met elkaar. Oké. Dus dat was op die manier. Nee, dat is ook heel erg leuk. Hoe hebben jullie elkaar leren kennen trouwens? Bijna 40 jaar geleden. Wij hadden een gemeenschappelijke vriend. Wij zouden een avondje uitgaan. Ik woonde toen in Groesbeek. Ik heb in heel Nederland gewoond. Wij woonden in Groesbeek en zeiden, we gaan naar de Malle Jan. Dat is een kroeg, die zit nog steeds in de Plasmolen. Hè. Vroeger was het echt een gezellige kroeg, tegenwoordig is het een heel chic ding. En daar speelde de Wet Shirt Blues Band. Met als zanger Jan van der Galligij. Een Groesbeekse bijnaam. Oké, dus dat was een instituut in Groesbeek en omgeving. Dus wij gingen daar naartoe en op de avond voordat we gingen vroeg Jos, zo heette die man, vind je het goed als Charlotte ook meegaat? En ik had Charlotte nooit gezien, kende ik helemaal niet. Charlotte is meegegaan en vanaf die tijd zijn we aan elkaar blijven plakken. Oh, dat was meteen bam? Ja, dat heeft even nog een paar weken zo van aftasten en kijken en zoeken en snuffelen. Ja. Vanaf dat moment was het wel na dikke tevredenheid. Hey, en jij bent heel druk geweest altijd met je werk. Wat deed zij? Verzorgende, vooral mensen met meervoudige handicaps, jong, oud. Met oude mensen in verzorgings- en verpleegtehuizen. Altijd in de zorg gewerkt. Vanaf dat ze 17 was, kwam van de middelbare school, is daarmee begonnen. En heeft dat tot haar 60ste gedaan. Hier schuin tegenover zit een complex van Plurijn. Ja. Dat heet de Pilmis. En daar heeft ze de laatste jaren gewerkt. Dus je ging ze te voet naar haar werk? Ja, dat duurde langer om de fiets te pakken dan er naartoe te lopen. Ja. Dus die is voor het zorgen in de wieg gelegd? Ja. Als je dat zo lang kunt blijven doen? Ja, echt tot op het laatst. Ja. En op het laatst worden dingen moeilijk, hè. Fysiek wordt het moeilijk natuurlijk. Ze hadden daar mensen wonen die heel ingewikkeld, hele complexe stoornissen hebben. Ik vind dat razend knap, hè. Al die dames en heren die in de zorg werken. En niet alleen in het ziekenhuis, maar vooral in de zorg. Mensen met ernstige, meervoudige beperkingen. Hè. Ja. Het geduld wat die hebben, de liefde die ze erin. Ik zie ze hier dagelijks wandelen met die mensen. Ik ken een hoop van die mensen. Of op de duofiets bijvoorbeeld. Ja. Ook leuk, hè? Ja. Maar de manier waarop, als je dat kunt en iedere dag weer dat geduld opbrengen. Ze zouden alleen wat beter betaald moeten worden. Ja. Ook in coronatijd, hè? Ja. Dan wordt er weer de loftrompet gestoken door de overheid. Maar bonusje, maar structureel, Nee. dat is toch altijd... Nee, dat is. En het lijkt mij, als je het wil, is het een prachtig vak. Want je betekent iets voor mensen, hè? Ja. Dat was mijn motivatie om bij de politie te gaan werken. Ik wil iets voor mensen betekenen. Ja. En dat wil niet zeggen dat mensen die in een fabriek dingen aan het maken zijn, dat niet verstandig is. En ik ben ook blij dat dit huis gebouwd is. Ja. Hè? Maar die mensen komen echt niet uit de zorg. Ja. Maar zorg verlenen, op die manier, dat verdient de hoofdprijs. Ja. Daarom vind ik dit ook zo leuk. Met mensen. Ja, maar dat is ook leuk. En vooral die verhalen die eigenlijk nog nooit voor een groot publiek verteld zijn, om die door te kunnen geven. Een groot publiek bij alleen dan? Nou, bij onderweg wel. Nee, ik kom natuurlijk uit bijna de andere kant, hè. Maar alleen en de Limburger, ik heb nog steeds contact met journalisten van de Limburger. Ja. Dat is gewoon... Lokale media en regionale media zijn zo verschrikkelijk belangrijk. En dat vergeten we. Ja. Woont er ook eentje hier in Meerlo, hè? Ja. René Poel. Ja, hebben we ook in het programma gehad. Ja, dat zal wel. Ja, maar ik wist het niet, want die heeft dat nogal bont versierd, dat huis. Ja. En dat vonden wij leuk. En dan bel je aan. En dan gaat de deur open. Er staat daar mijn oude stagebegeleider toen ik bij het dagblad stage liep. Dus het hangt hier van toevalligheden aan elkaar. Ja. Allemaal die mediamensen. Maar weet je, waarom dingen heel erg leuk kunnen zijn en waarom je als communicatieadviseur heette dat, hè, een woordvoerder, maakt allemaal niet uit hoe dat je het noemt.
René zat op de redactie van het Dagblad voor Noord-Limburg in Venray. Ja. Daar zat ik ook, daar kwam ik. En dan krijg je door de loop der jaren toch ergens iets, een klik met elkaar. Ja. Dat toen René afscheid nam, een feestje thuis geweest. En ik werd uitgenodigd naar dat feestje te komen. Nou, Dat vind ik dan toch weer bijzonder. Ja. Terwijl je het echt niet altijd met elkaar eens bent, hè? nee, maar het is een bepaalde vorm van sparren die uiteindelijk toch iets teweeg brengt. En met sommige mensen die op je pad tegenkomt, heb je dat. En ik had dat met David van Delft ook. Ja. Ik vond het enorm leuk om hem weer eens te treffen. En om te zeggen dat ik altijd wel veel respect voor hem had. Want het was geen... Het belangrijk, voor mij is het belangrijk dat je mensen als mens blijft zien. ja. Wij zijn 24 uur per dag, ons hele leven, van conceptie tot bij de warme bakker, hè, zijn we mens. En functionaris zijn we daar maar een heel klein deeltje van. Ja.